op die stierwiel was zeer te veel. Door zo'n bekende vlakken, dat in dubbel kan spelen. In de tijdschrift met die naam Speedy. Oh my goodness. Check it out. Meneer, je motor is boerblank, maar ondersteunt als hij ruikt. Druk, en hij is zo dier. In bikkie zier zal jij buiten. Ons verwacht die tarief en alcoholgerief. Maar ons hand was jouw motor met de zin. Zien jou,